Nee, 45 jaar is het vaak Geert de Vries van Kolmersweg tiert om uit te zwaaien bij wenningcorporatie Thuis Wonen. De Vries kind met pensioen en wordt op zijn laatste werkdag met hinder en wijn ophellen voor een mooie laatste rit langs het bezit. En om zo ik wordt afscheid te nemen van de hierders. Nou, dit is wel een hele grote verrassing. Ik ga altijd nog wel verrast, maar ik hier zelf net op deze verrassing toch. Ik vind het geweldig. Het doet me wel wat. Hè? Ik hier net al je verwacht dat het zou 4 komen zo. Maar klaar, ik hoop dat ik er nog een schofje van genieten mee. De Vries is in de jaren 80 bij de wenningcorporatie in Kolm begonnen als vakman en wie de laatste jaren vooral werkzaam als complexbeheerder. Geert miste geen enkel personeelsfeestje en zijn onwijzigers wie altijd opvallend. De collega's zullen hem dermate nek bot missen. En als Geert op kantoor komt, ja, heel onderwijs, maar als Geert op kantoor komt, dan is iedereen altijd blij dat Geert er is om even een praatje met hem te doen. Ten eerste vertelt hij wat er speelt in de buurt, maar het is ook een enorme goede collega. Die graag weten wel hoe iedereen is en wat er speelt, ook op privégebied. Dus ja, wij gaan Geert enorm missen, zeker. Nog een laatste borrel op de zaak in Dokkum en dan is het van Geert tijd van zijn verdiende pensioen. En hoe er dat invullen zal? Nou ja, er zijn al verschillende die me wel wat vragen, want ik doe ook wel wat vrijwilligerswerk. Maar ja, daar ben ik eerst wel een beetje voorzichtig mee, wat rustig gewoon. Lekker genieten. Ja, dat hoop ik al.